presence. This is your glory. This is your presence. This is your presence. Let it rain. This is your power. This is your power. If this is your glory. This is your glory. If this is your presence. This is your presence. Let it rain. Let it rain. Let it rain all over me. Let it rain all over me. Let it rain. Let it rain all over me. Let it rain all over me. This is your glory. This is your presence. Let it rain. This is your power. This is your power. This is your glory. This is your presence. Let it rain. Let it rain. Let it rain all over me. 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 If this is your power. This is your glory. This is your presence. Let it rain. Amen. Hallelujah. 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 Shikerebe entorobo shikerebe. Shikerebe. Hallelujah. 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 Open je aan en look to en tak die de manting. Heer, ik zeg ja. Tak die de manting. Heer, ik zeg ja. Ik zeg ja tegenover het woord. Ik zeg ja, Heer. Dat samoyeretide. Dat ik ernaar zal handelen. Ik zal het niet slechts horen. Maar ik neem het tot me. En ik zal handelen. Overeenkomstig uw woord vandaag. In Jezus' naam. Amen. Grand Sangi Worship Team. Geef het worship team een biggie God bless you. Me heet je van harte welkom in a osso kroon des levens die de mamanting. Was maar de nieuw die de manting na wie minder is er iemand voor het eerst. Mag ik uw hand zien als u voor het eerst bent? We willen u alleen maar welkom heten. Ik zie één persoon daar naast broeder Asabigi zitten. U bent welkom. U bent welkom en als u geen ander geestelijk huis hebt waar u op de zondag gaat, dan bent u altijd welkom hier in de gemeente Kroon des Levens. Kent u de Heere al? Bent u bekeerd? Ik hoor niet broer Tony, wat zegt hij? Ja, oké, prijs God. Tide manting, mi egi grand tangi na gado. Me gen grand tangi, fu, en iedere keer weer moet ik eraan denken. A woord to sagado begin mi persoonlijk. In a inzegeninglijk ouderling. En me knap na tapu a woord to dati. Dat gado betegi mi, hij die u roept, is getrouw. Maar ook vanmorgen wil ik dank uitbrengen aan onze apostel Frank Nahar. Misabi, mitake want to lees ik ba, maar ik blijf het zeggen. Wijlen elder Rudy Betaki. Anote asmano de moro. Dat je tak, hij was dit, ze was dat, zo. Asmano mayeri yu moro tadi na kisi. Maar met tantaki, me giga do grand tangi fu. A leer apostel, sami ontvang.
uit Sangado Kanti in you, wat ik van u heb mogen ontvangen. Ik dank u voor elke investering in mijn geestelijk leven gepleegd. En ik blijf het zeggen, ondro wie apostel, ik kies voor het eerst aan ervaring, dat terwijl amaf gado e preki, dat klik gordijnen e oppo, gordijnen e oppo, gordijnen e oppo. En ik dank de Heer daarvoor. Amen. Prijs de Heer. Hij is goed en zeer te prijzen. Amen. Adewa wondru roko gado. Ja, adewa wondru roko gado. Ujere de getuigenissen die de manting. Die de manting met thema de open, closed doors. Open, closed doors. Doro, deuren. Isabi, we hebben verschillende deuren. Toch? We kennen deuren aan de huizen. Maar ook ons kerkgebouw heeft deuren. En als ik goed heb gekeken, dan heeft ons kerkgebouw 7 deuren die toegang bieden tot het gebouw. En we actie voor aan woord toegang. Hou het woord vast. Dit gebouw heeft 7 deuren die toegang biedt tot het gebouw. Als u komt door een poort, dan bent u op het terrein van de gemeente. Amen. Maar voor kom in een gebouw, moet u door 1 van die 7 deuren naar binnen. Ja toch? Als u naar de dienst komt, je rijdt op een praatje, je parkeert of je wakakong, dan bent u nog niet in de samenkomst. En dat is het geval zolang u niet door de deur naar binnen stapt. Amen. Ja toch? Dat want taki, voor de in een samenkomst, want door moest oppo, zodat u kan komen naar in de zee. Amen. Houd u vast. Het thema is open, closed doors. Want door moest oppo voor u komen in een gebouw. Dus als u buiten zou blijven, omdat alle deuren dicht zijn, dan kunt u later niet naar huis gaan en zeggen dat u in de samenkomst bent geweest. Is dat waar of niet? U bent niet in de samenkomst geweest. De dienst was gaande, maar u stond buiten, want de deuren waren dicht. Dus u heeft geen toegang. Het woordje komt terug. U heeft geen toegang gehad tot de samenkomst. U bent de deelgenoot voor Sambepsa na inzee in Akomakandra. Ja? Omdat u bepsa door een wan voor de zee door kona inzee. Amen. Natuurlijke deuren zijn dat. De deuren van ons kerkgebouw, van any gebouw, van een huis. Maar we hebben ook toe zintuigelijke deuren. Zintuigelijke deuren, ze worden ook wel genoemd de deuren van waarneming. En 2 belangrijke zintuigen die als deuren functioneren, zijn onze ogen en onze oren. Ja? Onze ogen en onze oren zijn die zintuigelijke deuren. Zijn de deuren van waarneming. Je sapt een kinderliedje is het toch van de kinderclub. Bewaar je oor voor wat je hoort. Dus, kibri uyesi, we moeten voorzichtig zijn met waar we naar luisteren. En het trakuplet betaki, bewaar je oog voor wat je ziet. Kent u het nog? En gelden et wisi konsobigi. Moet u dat lied nog onthouden? U moet het kennen, want het leert ons iets. Amen. Dus we moeten voorzichtig zijn met waar we naar kijken. En zoals het woord al zegt, deuren van waarneming. Onze ogen en oren zijn deuren van waarneming. Via deze 2 zintuigen van ons kunnen we dingen in ons opnemen. Je shi asani, je jere asani, je neemt het in je op. En via ons oog en ons oor kan zich een bepaalde gedachte, een denkbeeld of een mentale voorstelling zich gaan vormen. Je begrijpt? We praten over deuren.
Deze twee zintuigen, de deuren van waarneming, horen vast. Zei je omdat je donja en ade doro you yesi, anga you ai, sa you eyere, moet je eigenlijk je een beeld gaan vormen. Omdat een beeld zou je op vorm, om make je handel overeenkomstig asani zou je jere, zodat je kan go pas toe, zodat ook voor u de closed doors kunnen opengaan. You get it? Amen. En dat denkbeeld, toch, wat we ons vormen in onze gedachten. Laten we even lezen wat Psalm 16 daarover zegt. Psalm 16. Psalm 16 vers 8 zegt: ik stel mij de Heere bestendig voor ogen. Ik stel hem bestendig voor ogen. Dat want taki, mijn gedachten zijn steeds op hem, op zijn leefregels gericht. Je vormt je een beeld. Dus daarom, negatief gebruik van ons oog kan dan ook tot verkeerde zaken leiden. Zoals begeerte, jaloezie, lust. Je gebruikt je ei verkeerd. En het oog wordt dan duister of verblind. Lezen we ook ergens in Efeze waar er staat: de mensen zijn verduisterd in hun verstand, in hun denkwereld, in hun gedachtepatroon. Tegen een sap Jezus. En zo ook wanneer we ons oor gebruiken om naar verkeerde dingen te luisteren, dan wordt ons gehoor dof. Unoman verstaan maar woord toe voor masra. Maar is het oog gericht op de waarheid, en de waarheid is Jezus Christus, dan wordt het oog verlicht. Gaat u met mij naar Efeze 1 vers 17 en 18. Nieuwe Testament, Efeze 1 vers 17 18. En daar lezen we: opdat de God ons van onze Vader, van onze Heer Jezus Christus, de Vader der heerlijkheid, u geven de geest van wijsheid en van openbaring. Dat gaat hij ons geven als ons oog gericht is op de waarheid, om hem recht te kennen. En dan wordt het: verlicht de ogen uw harten, zodat gij weet welke hoop zijn roeping wekt, hoe rijk de heerlijkheid is zijn erfenis bij de heiligen. En tewi oppo wie jesi, die als zuivere woord toevoegado, dat zegt 1 Petrus 2. 1 Petrus 2. Dat zegt 1 Petrus 2 vers 2 en 3. En verlangt hunker als pasgeboren kinderen naar de redelijke, onvervalste melk, opdat gij daardoor moogt opwassen tot zaligheid. Indien gij geproefd hebt dat de Heere goede tieren is. Dus toen we op wie jesigi aan woord toe, toch? Dan zullen we geestelijk gaan groeien. We zullen geestelijk groeien. En ik weet niet of het afgelopen woensdag of die woensdag daarvoor was, wie apostel bij Tegu ete, die abetak abra eindtijd, dat we moeten zorgen dat we blijven bij de leer. Alleen is je kies in a osso. Houdt u zich daaraan. Zal ik van apostel Paulus ben dragen Timotheus en Titus op. Verhoording naar een gezonde leer. Amen. Deuren van waarneming waren dat. En een derde categorie, dat zijn geestelijke deuren. Geestelijke deuren. En ik weet niet als broeder zo snel is, want ik wil toch dat u dit ziet. En als het kan, maakt u een foto of u schrijft het op.
Geestelijke deuren. Wat zijn geestelijke deuren? Noteert u. Geestelijke deuren zijn zaken die in de geestelijke wereld, Peuuneshinangawi natuurlijk ai, zijn zaken die in de geestelijke wereld een realiteit moeten worden, zodat ze ook in het natuurlijke zichtbaar worden. In het natuurlijke zichtbaar zoals u mij ziet en ik u zie. Of het zijn zaken, of geestelijke deuren kunnen ook zaken zijn, die juist in die geestelijke wereld gestopt moeten worden. Dus ze mogen niet meer actief zijn in die geestelijke wereld, zodat hun manifestatie, asansa weshinangawi ai, ook in het natuurlijke tot een einde komt. Ik hoop dat u dit begrijpt. Ik ga het even herhalen. Geestelijke deuren zijn zaken die in de geestelijke wereld een realiteit moeten worden, zodat ze in het natuurlijke ook zichtbaar worden voor u en mij. Of zaken die in de geestelijke wereld gestopt moeten worden. Ze moeten tot een einde komen, ze mogen niet meer actief zijn, zodat ook hun manifestatie in het natuurlijke tot een einde komt. Dat zijn geestelijke deuren. Je begrijpt? Amen? Oké. Er kunnen dus open deuren zijn, verschillende zaken. We gaan even praten over open deuren. Er kunnen dus open deuren zijn die niet bevorderlijk zijn voor onze geestelijke groei. En deze open deuren bieden onze tegenstander, de duivel, toegang. Ze bieden hem toegang om allerlei negatieve zaken in ons werk te bewerkstelligen. Om allerlei negatieve zaken in ons leven, ons natuurlijke leven, zichtbaar te maken. En deze negatieve zaken kunnen variëren van ziekte tot falen. Efeze 4, vers 27 zegt daarom aan ons. Efeze 4, vers 27. En geef de duivel geen voet. Dat wil zeggen, geef hem geen kans om binnen te komen in uw leven. Want a kans zou kiezen. Zoals we lezen in Johannes 10, vers 10a. A kans zou kiezen voor in je libi gaat maken dat na soso destructie, na vernietiging outjari. Amen. Destructie en vernietiging, want dat is zijn plan. Kan de juiste actie dat welke dingen maken dat ik een open deur geef aan de duivel? Als je een heleboel dingen, wrok is een van ze. Wrok, intense haat tegenover iemand. Maar ook zelfmedelijden. Altijd wil je chepoti doen. Niemand kijkt naar me. Niemand bemoeit met me. Ze hebben dit met me gedaan. Ze hebben dat met me gedaan. Dit, dat, zo. Zelfmedelijden. E op adoro gi adidibri. Maar ook leugen en bedrog. Zoals we dat hebben gezien in Handelingen 5 met Ananias en Safira. Leugen en bedrog vormt een open deur voor de vijand. Maar ook hoogmoed. Hoogmoedig. Tot en met. Moet je niet met die. Ik praat niet met die. Nee, ik ben van de universiteit. Ze zijn niet zo geschoold. En al dat soort dingen. Op mensen neerkijken. Hoogmoed. Wat jij wil is goed. Wat jij doet is goed. En van alle mensen, andere mensen is niks goed. Jaloezie vormt ook een open deur. Ishi wansma ap wansani iwaning im abing. En je bent niet blij. Tegen shita God bless you brother. Of God bless you sister. Dat is het. Kan je Lucas maar ini ati. Dan mina abi. Dat ote mekis dif me. Dan disi, dan zus, dan zo.
Deze dingen kunnen open deuren vormen. Maar ook occultisme en afgodendienst. Laten we gaan naar 1 Korinthe 10. 1 Korinthe 10, vers 20 en 21. Occultisme en afgodendienst vormen ook open deuren. 1 Korinthe 10, vers 20 en 21. En daar lezen we: integendeel dat hun offeren een offeren is aan boze geesten en niet aan God. En ik wil niet dat gij in gemeenschap komt met deze boze geesten. Gij kunt niet de beker des Heren drinken en de beker der boze geesten. Gij kunt niet aan de tafel des Heren deel hebben en aan de tafel der boze geesten. You no kan den anga wan futu ina osof masra. Anga trafutu we go jans jaran kepang. You no kan kong nyang avondmaal ja opo you anu prijzen masra. Dat je sendem chin figa skoro go fira pagwa. You no kan taki ek dien de Heere. Dat je gwego trowe watra. Trowe watra na grong. Kari maisa ala ajale sot sandati. You no kan taki ek dien de Heere. Maar je go nyang kratafra na de familie view. En wins in go nyang, maar je send you money go. Is gevaarlijk. Is het zweet van u. Wat de Heer voor gezorgd heeft dat u kan verdienen. Dat je send you money go. U bent erbij. En de Heer zegt, deze dingen vormen en vele andere zondige praktijken vormen open deuren. Dat adidibri kan ko in zee en chari destructie kon geven. En al die zondige handelingen, te june beleiding, je jere award dat dit is verkeerd, dit moet je niet doen. Te june beleid, dat masrami doet zo, ik vraag vergeving. En je stopt naar asani. Je blijft het doen, dat award etaki asan etroan patroon in je libi. En het feit dat dat ding, het zijn die negatieve, die zondige patronen. De sansa je tandu ding. Ook toe, if you a libi, je hebt je gezin, je de man en vrouw in osso den bang. Maar u leeft niet met uw vrouw overeenkomstig sa award of gado etaki. You ne libi afas dat in aan je vrouw. En asan dat trouw een patroon, dat je op adoro, dat adidibri ekon aan destructie in je huwelijksleven. En zo kunnen er zoveel andere patronen zijn die maken dat er een open deur komt. Maar er kunnen, dus dat waren de open deuren. Maar er kunnen ook gesloten deuren zijn. Gesloten deuren kunnen tweedelig zijn hoor. Gesloten deuren, de positieve gesloten deuren, of laten we zeggen, ze zijn niet destructief. Er was operatie vindt plaats, waar medische ingreep, dan geschiedt dat achter gesloten deuren. Amen. Intieme zaken tussen man en vrouw spelen zich af achter gesloten deuren. Dienen zich af te spelen achter gesloten deuren. Waarom ik zeg dienen zich af te spelen achter gesloten deuren? Omdat je God tegenwoordig te lukken soms. Het is maar op face. Dat je lukken afasi vast maar je dansen. Dat je actie schrijft is dit dansen. Of zijn dit dingen die achter gesloten deuren moeten plaatsvinden? Maar dat zijn dingen die geoorloofd zijn achter gesloten deuren. Maar ook toe, de regeringen, het is maar belangrijke vergaderingen. De regering heeft niet altijd openbare vergaderingen. Soms is de vergadering alleen voor de ministers, voor de assembleeleden. Dan is het gesloten. Dat wantaki, broeder Donovan, mine kan kong, alles man kan kong, het is voor 2 of een geselecteerde groep mensen. Dus niemand kan komen zeggen, mag ik even komen piepen? Mag ik even komen kijken? Ano je belang?
Ja toch? Dat zijn dingen, zo hoort het. Maar gesloten deuren, we kunnen ook negatieve, slechte gesloten deuren zijn. En deze gesloten deuren kunnen nadelige gevolgen hebben voor onze geestelijke groei, voor onze geestelijke vooruitgang. En deze deuren zijn geestelijke belemmeringen. Geestelijke belemmeringen. En ze houden ons in gevangenschap. En dis na den doro samus opo. Tegi wansma, let the doors be opened. If u bent aanwezig in een salvingsdienst, dan heeft u ook gehoord dat we een speciale salving hebben gehad dit jaar. Wat was het ook weer? Wat was die salving? Dus ik hoor niks. Wat was die salving die we hebben gehad? Ayari disi, ukiswan boom salving. Amen. You've got a boom anointing. Maar agesta ku vergit ik ba. En die boom salving, die boom anointing, is bedoeld to open some doors. To open closed doors. And to shut old doors. To shut open doors. Zeg iemand, let new doors be opened. En tegen je wansma, open the doors by speaking the right word. Tegen je asma, stop de negatieve resultaten. Laat u spreken als een boom gereleased worden in de atmosfeer. Nasa boom ego, no? Mine denki tak na so te wan kanu esutu afwa atu. Ages uno saptaki. 28 januari be jump up. Boom! Alla soort, ages trasma be wa flag om ita kanu schreef. En vandaag is het boom. Zo gaat die deur niet open gaan. En ik zeg u, zodra de deur voor u open gaat. Halleluja. Zodra de deur voor u open gaat, betekent het dat u het ander gebied kan betreden. Amen. Als de deur open gaat, ligt een nieuw gebied voor u open. Amen. Een nieuw gebied ligt voor u open. Peyunabas. Amen. Halleluja. Halleluja. Zoals ik u aan het begin al zei, hou het woordje toegang vast. Toegang. Een deur, de deur is de toegang. Tegen wansma, adoro na a toegang. En soms zeg je, een film is op ding. Ik denk dat het die films zijn waar Elder Joos en Pastor van houden, maar temi en luku soms bepaalde films daar. Anyway, soms je ziet in een film dat er een aanloop wordt genomen, was maar het tek een aanloop en hij trap adoro op. Amen. En een actie die zie, hij trap adoro op, en veroorzaakt boom. Amen. Jude een sangami. Hij veroorzaakt een boom, want a toegang is vrij. En soms zie je in een film dat een kluis door middel van ontploffing wordt opengebroken om de toegang te krijgen tot de schatten die daarin zijn. Amen. En een actie zal de pleeg voor make een ontploffing komt tot stand is de boom. Amen. Broer Brian, evangelisatie. De schatten van Geiersvleit en omgeving. De zielen die nog in duisternis wandelen van Geiersvleit en omgeving. Nou, een boomactie de van nodig, brada Brian. Een boomactie de van nodig om ze los te krijgen. Amen. En het is de Heer die het gaat bewerkstelligen. Amen. Het is de Heer die het gaat bewerkstelligen. Wij moeten onze taak doen. En dat is erop uitgaan. Amen. Jullie denken aan mij? Amen.
En wanneer je sabi dat je kiest een boomsalving, dan moet je ermee aan de slag. Je moet go roken nanging. Want kan de omdat je no do next ete, mek die de man te tak boom. Gaat u met mij naar Genesis 26. Genesis 26, het verhaal over Isaac. In Genesis 26, dan gaan we even lezen. Vers 1 tot en met vers 1b tot en met 3. Eens was er een hongersnood in het land. Behalve de eerste hongersnood die er was geweest in de dagen van Abraham. En Isaac ging naar Abimelech, de koning der Filistijnen, naar Gerar. Isaac gona, a koning der Filistijnen in Gerar. Mi praxeri kan de Isaac go tak atori na koning van Jere no koning. Atori faya ja mo gwe, mino tanja moro langa. Ja, maar we lezen in vers 2. Toen verscheen hem de Heere en zeide: trek niet naar Egypte. Woon in het land dat ik u zeggen zal. Vertoef in dit land als een vreemdeling. Dan zal ik met u zijn en u zegenen. Want u en uw nageslacht zal ik al de landen geven. En ik zal de eed gestand doen die ik uw vader Abraham gezworen heb. Isaac kreeg een belofte en een instructie. Amen. Hij kreeg een belofte en een instructie. Jullie aan mij? Wanneer we naar vers 6 gaan, dan lezen we daar. Dus bleef Isaac in Gerar. Hij bleef in Gerar. Dat want taki Isaac gehoorzaam aan instructie voor God. En hij bleef in dat land Gerar. En in dat land zaaide hij terwijl er hongersnood was. In dat land Gerar zaaide hij terwijl er hongersnood was. Amen. Isaac, suma bij de Isaac. Isaac was de zoon van Abraham. En hoe wordt Abraham genoemd? Hoe wordt Abraham genoemd? De vader van geloof. En ik denk dat Isaac leer was aan voor een pa. 3 woorden waarvoor ik uw aandacht vraag zijn dit. Hongersnood, bleef en zaaide. Hongersnood, die mij zoeken, die vind hongersnood wil zeggen voedselschaarste door slechte oogst, door extreme weersomstandigheid. Of hongersnood is wijdverspreide honger als gevolg van voedselschaarste. Nyang nobende genoeg. Bijna niet. En wij, Jaina konde paulo bunyankaba. Mine sap afgade betekent wan voor uno blijf in het land en voor betang. Maar als je wat tweede woord, bleef. Isaac bleef. Hij bleef in Gerar, ondanks de hongersnood. En het derde woord, hij zaaide, ondanks de hongersnood. Hij zaaide, ondanks de hongersnood. Boy, aman be abdekatiere. Aman no shita, die mensen zouden tegenwoordig zeggen, aman no shita kasa ne wandel drape. Maar hij zaaide, ondanks de hongersnood. Kan de was mategi boy. Zij doet het in KDL, Kroon des Levens. Zolang je nog vind je doorbraak ete. Om een saai je nog saai. Maar ik zeg u met het woord van de Heer. Uw geloof. En elk geloof staat dat u plant dit jaar. Dit jaar
waarin u die boomsalving hebt gehad. Elk zaad dat u zaait in geloof, dat u plant in dit jaar in geloof, zal een boom effect hebben. En u zal zijn als een besproeide hof. Isap zeide, minesap of na a salvingsdienst of adisi passer betak abra. Mevi Bozet had volgens mij onze first lady abeyere alleen. Abeyere alleen. Dus te je tang ina oso. En je prani. En je godoro. En je hori vasti met tegen je. U gaat worden als een besproeide hof. Amen. U gaat worden als een besproeide hof. De deur van overvloed zal voor u opengaan. En met elke geloofshandeling die u pleegt, sluit u achter u een oude deur. Amen. En terwijl u die handeling pleegt, terwijl je saai, je taki, let the doors be open. Let the doors be open. Let the doors be open. Amen. En uw spreken heeft een boom effect. Halleluja. Daarom ik beteken je yesi nanga je ai. Zintuigen van waarneming. Wat is dat beeld dat u vormt tegen Jere Asani? En tegen je handel moet u handelen naar dat beeld dat u zich gevormd hebt. Overeenkomstig aan woord to sa Jere. Amen. Isap die me belees Asandisi. Isaac zeide in het land. En hij oosten lezen we later verder. Ben ik iets gaan opzoeken. En nu mag Joshua of Shaif, ik weet niet meer wie, ons het plaatje laten zien. En we gaan zoeken Asandis op. Dit plaatje geeft het ontkiemen van een zaad aan. Zuster Priscilla en zuster Muriel en ik weet niet wie nog meer. Mensen, elder Joost, zuster Marlene, broeder Irino, Desmassa, zo actief in de tuin. Bezig met zaaien en planten. Wanneer u een zaad in de grond legt, toch? Want op het plaatje ziet u die verschillende stadia van ontkieming. Want zaad die je pot in een grond, dan blijft het niet heel. Het eerste plaatje, Kotaki, heb je het gezet. Daarna zo ABD. A eerste tekening was het zo. Maar het blijft niet heel. Het proces de dat ook ontkiem. Amen. En ontkiemen wil zeggen dat het zaad gaat openbarsten. En we beginnen het al op de tweede tekening te zien. Het gaat openbarsten. En tegen was maar openbarsten is boom. Ja toch? Openbarsten is boom. Wansani opsa in agrong. En te abarsten op, dat komt na een tijdje, je ziet, asan, ik ga naar onder zee, maar het komt ook naar boven. Die kiemwortel komt naar boven. Het wordt zichtbaar. Te je zei ja, wansani epsa in de geestelijke wereld wat je nog niet ziet. En dat plotseling begint het op te schieten. Plotseling gaat je business omhoog. Plotseling komen er meer klanten. Plotseling is er meer vraag naar je product. Plotseling, apostel, meer vraag naar je boeken. En Isabi, Asandi van dat ding wat onder de grond gebeurt. Laat me u dit nog even zeggen hoor. Ik vind het zo machtig dat Isaac zeide in een land dat dor en droog was. Want droogteperiode kan die ontkieming belemmeren. Dat wantaki, droogteperiode kan zorgen dat asaat dere. En er was hongersnood. Het land was dor en droog. Toch? En we zien dat asaat, een zaad heeft nodig water, licht, zuurstof en warmte. En if hongersnood bij de, en we hebben al gezien, hongersnood is kan een periode zijn van extreme droogte, weersomstandigheden. Dat wantaki, Sami e begrijp, Isaac no be gonang in tuinslang ala juru, pabo fena watra. Gonat agrong want asad muskong op.
Maar, halleluja, agaro in sabe bribi. A geloof voor Isaac. Bemek a handel. A betek a bribi Abrafu en pa, de vader der geloof Abraham. En Isaac zaaide in dat dor en droge land. En ondanks de droogte barstte het zaad open. Amen. En het kiemworteltje kwam naar boven. Het groeide en in vers 12 lezen we. En Isaac zaaide in het land en oogste in dat jaar 100voudig. Dat na eindresultaat. 100voudige oogst. Isaac Samebribi, ik geloof dat de Heer het water onder de grond deed losbreken. Zoals hij heeft gedaan toen. Die Noach go in een ark. Alleen op fado ete. Noach anga de meti go in een ark. Noach zijn gezinnen. Alleen op fado ete. Maar we lezen in Genesis 7 dat op een gegeven moment die God schreef besroto adoro voor een ark. Alleen begin komen. Het water kwam van boven, maar we lezen ook de waterkolken onder de grond braken open. Boom! Een ontploffing komt. Na lekwan tsunami. Wat gebeurt er bij een tsunami? Is een zeebeving. Na onder een grond. Wan sekseki e begin. Wan sekseki e begin. En het schiet er verticaal naar boven. En mi e bribi dat so gado besorgu. Dat a watra die bij de ondergrond. Dat het heeft gezorgd dat de zaden die Isaac in de grond legde. Dat de Syrië, dat die bekis watra. Alles wat ze nodig hadden. En hij had een boom resultaat. 100voudige oogst. Amen. We gaan voor een 100voudige oogst van zielen in dit jaar. Gado karwi en ategiwi. Dat umus go naar diep water. Die Noach ben go in a boto. Eigenlijk, die Noach go in a boto. A watra begin kong. A watra kong van boven, van onderen. Van boven, van onderen. Op een gegeven moment was het zoveel dat a boto begin drijven. Toch? En we hebben geleerd, we moeten gaan naar diep water. Abe controle diep water, dat sang a boto kan drijven. En weet je wat ik zo frappant vond, die Meluka Tori? Maar dacht, hey, die Noach ben mek a ark. Dan gaat het tegen Noach om een roer te maken. Heeft u dat gelezen? Ik niet. Gaat tegen maak een roer. En Noach heeft ook niet gevraagd, maar heren, dan waar moet dat roer komen? Het roer is voor jou als, hoe noem je ze? Hoe noem je die persoon weer, die stuurman? Voeg je draai als sanito. Dan gaan we hier, dan gaan we noord, dan gaan we oost. Never. Want God was zelf aan het stuur. Amen. En bribitak ayari disi. Gado e char a are kroon des levens. E char en go veilig naar een bestemming. Noach no be sappe de bego. Maar a watra kong. Diep water. En de ark kon drijven naar haar toekomst. Naar haar next level. Zo ik van ujere. Kroon des levens moet naar haar next level. En ayari disi ukisa boom salving. En het kan gebeuren. Amen. Amen. In Johannes 10, vers 7, lezen we dat soms voor ons een deur moet opengaan om ons in veiligheid te brengen. Ja? Soms moet er een deur opengaan om ons in veiligheid te brengen. En in Handelingen 5, vers 19 lezen we een situatie waarin enkele discipelen gevangen waren genomen. En in Handelingen 5 vers 19 lezen we: een engel des Heren opende in de nacht de deuren van de gevangenis en leidde de discipelen naar buiten. En die deuren van die gevangenis, dat waren die deuren van belemmering voor de discipelen om vrij te zijn. Maar op een bovennatuurlijke wijze werden ze uit de gevangenis geleid. Uit de gevangenis geleid naar de vrijheid. En er komt voor een engel, bechara, boom, teweeg. Amen. Er komt voor een engel, chara, boom, teweeg. Halleluja. Richteren 16, vers 2.
U kent het verhaal van Samson. Niet bij iedereen eigenlijk zo'n beetje bekend. En de verhalen die je moest leren eten misschien, onze kinderen. Vanaf 10 maart naar zuster Shirley. Samson. En dan lezen we daarboven Samson te Gaza. Samson, she was een vrouw. En hij kon zijn ogen niet houden waar ze moesten zijn. En Samson, go back een vrouw die zie. En een vrouw bij Libi in Gaza. En in vers 2 lezen we, zodra aan de Gazieten meegedeeld was, Samson is hier gekomen, stelden ze zich aan alle kanten op en loerden de gehele nacht op hem in de stadspoort. De gehele nacht echter deden zij niets, denkende, als het morgenlicht aanbreekt, zullen wij hem doden. De man zet Lurugi Samson in de stadspoort. Is een deur, hè? In de stadspoort. Want hij moest door die poort terug naar zijn gebied. Ja toch? Want gewoon naar welke gobaka vrouw. Heer net de mangs do wachti. Maar Samson kwam niet tevoorschijn. De man praat oké, in de morgen pakken we hem wel. En wat lezen we in vers 3? In vers 3 lezen we, maar Samson bleef slapen tot middernacht. Samson bleef slapen tot middernacht. En dan staat er, te middernacht stond hij op. Tegen was maar te middernacht. Te middernacht stond Samson op. Die man praat morgenochtend pakken we hem wel. Te middernacht stond Samson op. Samson dacht, oké, no me gua oso is mooi geweest. En wanneer hij bij de stadspoort komt, wordt hij geconfronteerd met een hermetisch gesloten poort. Maar Samson ondernam een actie met die bovennatuurlijke kracht die de Heer hem geschonken had. Met die bovennatuurlijke kracht die een boom-effect had. Ondernam Samson iets. Isap sa Samson doen, atak den doro disi ne hormija. Den doro disi ne hormija. En op bovennatuurlijke wijze. Boom. Deuren. Met posten. Met sloten. Alles ging los. En de toegang was vrij. Vrij voor hem om te gaan. Vrij voor hem om terug te gaan naar zijn gebied. Amen. En Samson, Asani sabe belemmer Samson. Asami sabe de bedoeld om Samson te belemmeren. Samson teke gewoon, lekwa saka alisi, potentapen skouru go sake potapu ambergi. Boom! Wa actie pleeg. Samson pleeg een actie en boom! Den doro no be man tam tap den presi. You deja so ye yere awortu. You sabi sang e hinder you. You abi voor pleeg want to actie zodat die boom teweeg komt in uw leven. En deuren voor u open gaan. Amen. Zeg aan iemand, kom in zijn actie. Te middernacht. Te middernacht. Samson stond te middernacht op. Die de man praxerie morgenochtend gaan we hem pakken. Kent u dat verhaal nog van Paulus en Silas in de gevangenis? In de binnenste kerker opgesloten. Hun voeten in het blok. En ook daar gebeurde te middernacht iets. Een aardbeving. Een geestelijke boom. Een geestelijke boom. Zo lijkt van Samson op een minderineti. Zeg aan iemand, bewerkstellig uw boom te middernacht. Bewerkstellig uw boom te middernacht. Terwijl afeyanti plan, fufanga yu tamaramanteng. Zo lijkt van de plan fufanga Samson. Dat is het zaak dat u te middernacht actie onderneemt. U moet te middernacht actie ondernemen. En u moet zeggen, apport disi. Ane hoor mi moro in Gaza. Apport disi. Ane hoor mi moro in armoede. Apport disi. Ane hoor mi moro in siki. Apport disi. Ane hoor mi moro in ellende. Apport disi. Ane hoor mi moro in familiaire bindingen.
You sabi sana port. So lek fasem so betaki a port dis ne hoor mi in Gaza. Oppo mindri neti. Oppo mindri neti. A port voor ontmoediging. En dan mag hoor je moro langa. Ja, en u moet het spreken. U moet het zeggen. En terwijl je takking, denk aan oog en oor, moet u dat beeld al hebben van je knopon Nasari. Want het is dat beeld dat u zich hebt gevormd. Dat beeld gaat u nastreven. Maar als u een vorm, u een beeld schrijft, dan hoe gaat u het nastreven? U een ondernemer actie schrijft. Amen. Apport, de poort voor trauma. No mag hoor je moro langa. Onderneem actie te middernacht. En maak je actie de. Die actie van vurig gebed. Vurig gebed te middernacht. Uw gebed, uw actie. Gebed te middernacht. Het woord gehoord. Tegen je was maar het woord gehoord. And the doors will be opened. The doors will be opened. De opperlekte kanonschot met ding. Maar u moet actie ondernemen. Ze zullen gaan als kanonschoten in de geestelijke wereld. Want volhardend gebed opent deuren. Matthäus 7 vers 7 en 8 zegt ons. De wokolop den doro o opogiwi. Volhardend gebed opent deuren. Amen. Gaat u met mij naar 1 Korinthe 16. In Korinthe 16. In Korinthe 16, vers 8 en 9. Daar lees ik. Maar ik zal nog tot Pinksteren te Efeze blijven, want mij is een grote, machtige deur geopend en er zijn vele tegenstanders. Er was voor Paulus een grote, machtige deur geopend, zodat in Efeze abekanchar awortu vrijmoedig en voerus maar bedrijf libi. En die Paulus, anga detra apostelen, discipelen, was het een vreugde. Maar voor de vijand kan haar zijn tanden. En dat na je moest stap ook toe. Voor wie die, if one doro opegiu, a vijanti no breiti. You o de breiti, maar a vijanti ook kan haar zijn tanden. En als schreef staan dat die ushi ook toe. In Genesis 26, vers 16, dat verhaal over Isaac. Genesis 26, vers 16. Die Abimelech na de man van Shisepsa. Boy, ala sa man die se prani gro. Da we prani go da songe kier desani. Hoe kan het? Abimelech go naar Isaac en hij zei, ga van ons heen, want gij zijt veel machtiger geworden dan wij. En dan lezen we, dus Isaac ging vandaar en legerde zich in het dal van Gerar en woonde daar. Asancha wan jarusugi de man voor Gerar. Want a boom voor Isaac. De hebben man begrijping. A boom effect. Chawan Jarusukong. En hij werd opgedragen om te vertrekken. En Isaac vertrok. Maar Isaac ging niet naar Egypte. Isaac no go na wan trakondre. Isaac ben kies wan pramisi fugado. Maar hij ben kies tegelijkertijd wan instructie. Dat hadden we gelezen in vers 3 toch? Hij kreeg een belofte en een instructie. Dus Isaac no go naar Egypte en no go naar wat enkele trakondre. Maar hij bleef in Gerar. Hij ging naar het dal van Gerar. Nog steeds Gerar. Hetzelfde land, ander gebied. Want de instructie van de Heer was, blijf in
Gerar. Blijf in Gerar. Blijf in Kroon des Levens. If na worship team, if na ordewerker, if na kinderwerker. Wie speel je de? A boom effect ode zichtbaar. Wanneer u gaat werken met die boomsalving die u heeft gehad. En Isaac bleef amango in het dal van Gerar. In het dal. Wat zegt Psalm 23 ons? Kan ik Psalm 23 even zien? Verder. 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 Oké. Zelfs al ga ik door een dal van diepe duisternis. Ik vrees geen kwaad, want gij zijt bij mij. Isaac no be afrede. Dat boy no mi must go in a dal go prani. Omdat ook to in a dal a woord to be de asrefi. Gij zijt bij mij. En omdat agaro die mek hemel nanga grondtapu die ben gengwa instructie, ben gengwa pramisi, ben go nanga eme. Isaac be kan ook to in a dal. Isaac be kan do sa abe moest doen. En we zien dat daar in het dal er ook een boom effect was. Amen. Waarom? We lezen dat elke put die hij groef, boom, water kwam tevoorschijn. Ago drape, de man tapa peti disi, ago na trase, a graven, boom, water kwam tevoorschijn. En ook voor jou, die deed in een dal-situatie, a boom salving, kan jou een boom effect away. Amen, je briebe? Het is wat u doet met het woord dat u vanmorgen gehoord hebt. Geloof het woord. Handel ernaar. En doors will be opened. Amen. Geef de Heer daarvoor een applaus en gaat u met me staan. Ik vraag het presidium om te komen. Ook toe in een dal-situatie PUD. Want boom effect kan de. Wat doet u met die boomsalving die u hebt gehad? Zou je doen aan een salving dat hij... Heeft u weer gewoon de oude draad opgepakt van voor die salvingsdienst? Dat je nog next. Je moet roken aan een sayukisi. Werk met wat u gehad hebt. Om teweeg te brengen dat wat de Heer u beloofd heeft. Tik je een eerbiedige houding. Halleluja. Halleluja. En praxera woord to sa you here de mountain. Strek u uit. De Heer is hier om u persoonlijk te bedienen vanmorgen. Te